Wat is er te gaande, wat is er aan de hand? Er hinkt een sluier over het ganse land. De tijd is veranderd, we gaan weer naartoe. We vragen ons verwonderd af en nu. Want een tijd dat is niet echt ideaal, alsof het nooit meer beter kan. En iedere dag dan horen weer het journaal, daar werd ik ook niet vrolijk van. En nu, en nu, en nu, en nu, waar brengt een tijd ons nu naartoe? En nu even geen gezeur, want het plezier staat voor de deur. En nu, en nu, en nu, en nu, de vastelavond lacht ons toe. Wat leuk en goed voor ieder is, daarom blijf ik altijd op die mis. En lukt het niet altijd zo wie me dat dan wil, bekijk dan de tijd eens door een andere bril. Dan zult je begrijpen, de tijd dat zijn veer, en wat weer ervan maken iedere keer. Geit het goed of slecht, dat ligt gaan zelfs, toch kent de tijd gaan niks aan doen. Als weer de tijd verknooien, zit weer de klas, dan krijgen weer ons eigen loon. En nu, en nu, en nu, en nu, waar brengt een tijd ons nu naartoe? En nu even geen gezeur, want het plezier staat voor de deur. En nu, en nu, en nu, en nu, de vastelavond lacht ons toe. Wat leuk en goed voor ieder is, daarom blijf ik altijd op die mis. En nu, en nu, en nu, en nu, waar brengt een tijd ons nu naartoe? En nu even geen gezeur, want het plezier staat voor de deur. En nu, en nu, en nu, en nu, de vastelavond lacht ons toe. Wat leuk en goed voor ieder is, daarom blijf ik altijd op die mis. Wat leuk en goed voor ieder is, daarom blijf ik altijd op die mis. Oh, dat is eindelijk. Oh, joh, Anu.